Bartels, laten we met u beginnen. En dan blijven we overigens even bij het laatste onderwerp... namelijk het onderwerp van Dirk Scheringa, de DSB-bank. U heeft vandaag bekend gemaakt dat u de top van de DSB-bank aansprakelijk stelt. En we hebben geconstateerd als Bartels advocaten... dat er een reeks van bestuurders is geweest, van toezichthouders is geweest... die niet hebben gefunctioneerd. De indruk ontstaat dat ze voor het grote geld de politiek hebben verlaten... en een bankcarrière hebben gekozen. En dat ze vervolgens nalaten om gewoon aan de klanten van de DSB-banken... dat zijn gewoon honderdduizenden Nederlanders... nalaten om rekening en verantwoording af te leggen. U zegt, er zou straks zelfs te weinig geld kunnen zijn... om die mensen, we zagen het voorbeeld net, te kunnen betalen. Maar dat weet u niet. Dat weet u niet zeker. Het zou kunnen dat die mensen wel betaald kunnen worden. En u vraagt wel aan die mensen, als ze zich bij u melden... €2500. Ja, dat klopt. Op slag. €2500? Ja, absoluut. Dat is best veel geld, toch? Dat als is je alle miljoen heel, verloren hebt. dat is heel veel geld. Waarom zegt u niet eerst... Kom maar, meld je maar, en als ik wat voor je kan doen, dan vraag ik dat geld. Wij gaan ook meteen aan de slag voor onze cliënten. Ja, maar Kijk, je moet alleen ook maar meteen sprake... betalen. Ik heb sterk de indruk dat meneer Bartels erg blij is met de actie van meneer Lakkerman. Want dat levert goud op. En u kunt hier nog even een commercial plaatsen in dit goed bekeken programma. U bent waarschijnlijk erg blij met deze ramp. Bent u wel eens gedumpt door een vrouw en dat u daarna telefonisch met haar heeft overlegd hoe het verder moet? Nee, ik ben nog nooit telefonisch gedumpt door een vrouw. Nee, maar dat vroeg ik niet. Bent u wel eens gedumpt door een vrouw en dat u dan daarna een gesprek erover heeft gevoerd? Bent u wel eens gedumpt door een vrouw, neem ik aan? Halina Rijn. Ja? Jij wel? Ja, ik wel, ja. Zeker. Gedumpt met een sms? Ja, gedumpt. Nee, niet met een sms, maar wel moeilijke gesprekken over de telefoon. Ja. Maar dan is het lange afstandsrelatie. Ja. Dus dan heb je Want dat is wat je nu doet. Je staat nu in een stuk, de Human Voice, of weet dat in het... Ja, wij noemen het la voix humaine, maar de menselijke stem, wat je wil. Ja, daar sta je alleen met die telefoon. Ja. Gedumpt eigenlijk door een man. Ja. Of ja, ik word gedumpt. Ja. En ik wil het maar niet geloven. Nee. Ik denk dat Cocteau gewoon in staat is geweest, ik weet niet hoe... maar om echt het meest gênante en het meest stroeve, zeg maar... het meest waar je niet naar wil kijken, om dat bloot te leggen over de liefde. En dat heeft hij op een manier gedaan die nu, zoveel jaar later, nog steeds herkenbaar is. Het is vooral het gevoel dat... Ik heb een beetje het gevoel dat ik in een soort vrije productie sta... in de zin van dat iedereen het zo herkenbaar vindt... en dat het blijkbaar zo open en toegankelijk is. Elke avond op hetzelfde moment in het stuk ga jij huilen. Ja. Doe eens. Nee. Huilen? Dan moet je er eerst dumpen. Nee, doe het niet. Nee, maar vertel eens hoe je dat de doet. eerst verkering nemen. Hoe doe ik dat? Nou, je slaat door. Anyway. Dat is gewoon, ja, dat werkt bij mij. Ik vind huilen het makkelijkste wat er is. Ik vind een slappe lach veel moeilijker, bijvoorbeeld. En moet je dan iets oproepen, een emotie? Of Ik denk dat het begint bij... het fysieke is moeilijk, reactie? om dit te ontleden, maar ik denk, het is instinctief. Hè, maar ik denk dat het begint bij inlevingsvermogen. Dus gewoon jezelf plaatsen in die situatie. Wat zou jij doen? En dan helpt het natuurlijk ook om te putten uit je eigen ervaringen. Dus daar begin je mee. Ja, want dat is wat wilde ik vragen. Heb je een bepaalde man in beeld met wie je belt? Bij het huilen zijn het ook wel verschillende mensen. Welke mensen zijn dat dan? Nou ja. Gaat dit goed weer? Wat is dit voor programma? Heel goed, Albert. Intellectueel Albert zit er lekker in, hè? Unico Glory. U was, of bent misschien wel in elk geval, was u zakenpartner van Marco Borsato. Het enige wat ik kan zeggen is dat al datgene wat ik de afgelopen 20 jaar verdiend heb... op zijn minst verdwenen is. En daar een restschuld zal overblijven waarvan ik nu exact niet weet hoe groot dat is. U zegt eigenlijk, hij doet zich zieliger voor dan nodig. Nou, dat vind ik niet netjes om te zeggen. Nee, maar daarom formuleer ik het zo en vraag ik aan u of u zich daarin kan vinden. Nee, kan ik me niet in vinden. Hoe zou u het formuleren? Ik denk dat er een curator is die een nauwkeurig onderzoek doet naar de gang van zaken bij de entertainmentgroep. De uitkomsten daarvan wacht ik met belangstelling af. Zo ook Marco. Ik denk niet dat Marco zich zielig voordoet. Ik denk wel dat we allen geschrokken zijn van wat er gebeurd is. Ik herhaal, Marco zegt, ik ben alles kwijt wat ik in 20 jaar bij elkaar heb gezongen. En er blijft waarschijnlijk nog een schuld over. Is dat nou waar of niet? Ik denk dat dat niet waar is. Er was een landelijk dagblad, die schreef elke dag een nader artikel over ons bedrijf. Het weekend dat wij de herfinanciering hadden gevonden en rond hadden met een gerenommeerde investeringsgroep, was het bedrijf al failliet in de Telegraaf. Dat is buitengewoon pijnlijk en vervelend, want wie komen er op de deur kloppen? Alle mensen die nog geld van je krijgen. Mensen waar je een schuld aan hebt. Leveranciers van evenementen. Evenementen die de weken daarna weer georganiseerd moesten worden. Kortom, wij kwamen in een hele krappe situatie terecht. Bijna vergelijkbaar wat er de afgelopen dagen met de DSB gebeurt. Er wordt gezegd dat Paul en Unico met opbrengsten van kaartverkoop iets anders zijn gaan doen. Nee, wij ondernemen al veel langer in de media. En ook in de nieuwe media. En daar gaan dingen goed, daar gaan dingen niet goed. Dat hoort bij ondernemen, dat hoort bij investeren in start-ups in de nieuwe media. Dat roept je op. Daar is het geld voor gebruikt. Nee, dat is niet daarvoor gebruikt. Dirk Scheringa blijft aan als voorzitter.
van AZ. Maar hij zal daarin voorlopig geen actieve rol spelen. AZ wordt weer gewoon een heel simpel provincieclubje. Want het feit dat AZ kampioen van Nederland is alleen maar de verdienste van Scheringa. Daarom zijn ook alle supporters in Noord-Holland erg tevreden over die man. En die zien al die voetbalpolissen door de vingers, want ze hebben AZ tenslotte. Nu, als een jongen een aflopend contract heeft, dan moeten ze misschien halvering of zo bieden. Nou, dan is de speler weg, die gaat transfervrij de deur uit, kapitaalsvernietiging. Weg is weg. Dus in januari, wanneer er een transferperiode is, dan zullen ze proberen alles wat te verkopen is, moeten ze verkopen, want een half jaar later zijn ze niks meer waard. Ben jij niet een beetje de Pieter Lakenman van het voetbal nu eigenlijk? Nou nee, je mag me met iedereen vergelijken, maar met Pieter Lakenman, dat is liever toch niet.